Vastelovend samen. Welkom bij de winst van de Prins. En weer zien van de nieuwe te gast. Wie in de Prins de ogen in de wind zit. Nou, en dat kan de winst van de Prins niet ontbreken. Dat is namelijk de zijn dorstlustige hoogheid van de Stadsvastelovendsvereniging De Duel. Let maar mee. En linker ook Hardy. Goedenavond, zijn de dorstlustige hoogheid Prins Martijn van Vastelovendsvereniging De Uil. In de sporthal, ga je sporten, dan hebben ze niet druk genoeg. Ik heb het heel druk, maar Ton, ik wil eigenlijk eerst het rechtzetten. Want in ons eerste filmpje heb ik gewoon mijn adjudante genoemd, maar niet mijn chauffeur. Ook een hele belangrijke man. En dat is Wouter Haldermans. Dus dat wil ik toch wel even Geert erbij nemen, want zonder hem is er ook geen vastelovend voor mij. Ja, want ik kreeg al een hele hoop gesputter dat ze te voet door de vastelovens ging. Maar dat is dus niet waar. Dat is niet waar. Ik heb een hele schone auto geregeld. En die werd bereden door de beste chauffeur van gans Remuun, Ganselin. Vandaag is mijn winst van de Prins. En natuurlijk, omdat ik al 25 jaar bij de Heimbalvereniging, heimbal en trainer, coach, ik regel van alles zie, heb ik natuurlijk gezegd, ik wil mijn nieuwe vereniging ook introduceren met het schoon heimbalspel. En daarom gaan we ze eerst hier heimbal kijken en daarna gaan we gezellig afsluiten met z'n allen. En dan ga ik ze bedanken voor dat ze ook tijd voor mij vrijmaken. Gang zo door, rijd ik zo aan de gang, want de bus overal te zien. Schone vasteloven. Schone vastelovend.